Ook dit jaar vonden tijdens Pinksteren de Pinksterraces op het racecircuit in IJsselstein plaats. De aanwezige toeschouwers konden races uit verschillende categorieën bekijken. Daarnaast vond er een demonstratie van een nieuwe categorie plaats. Circuit-eigenaar Harry Maassen en coureurs Glenn en Kai van Berlo geven tekst en uitleg. Ja, het is natuurlijk al jaren de Pinksterraces dat die hier in Venray gereden wordt. En dat is een begrip geworden, dus dat is een bijzondere race. En ja, we hebben vandaag een nieuwe klasse die we presenteren, waar we nu bij staan, die formuleauto's. De klasse heet de Formule BRL. Het is een nieuwe auto waarvan volgend jaar het volle kampioenschap zal beginnen. Volgens mij is het landelijk nog niet heel bekend, maar daarom worden nu ook de demo's gegeven. Om die auto zeg maar, bekend te maken, omdat het gewoon een hele leuke auto is en heel leerzaam. Dus dat is eigenlijk ook het doel van Harry, om voor volgend jaar meer naamsbekendheid te krijgen. Ja, volgend jaar is definitief dat we met deze auto's wedstrijden gaan rijden op de lange baan, want het is niet gebouwd voor de korte baan. En ja, dus er zitten heel hoge snelheden kunnen we ermee halen. Maar dan gaat het toch ver over de 200 en rondetijden ook onder de 18 seconden. Dat is het doel. Als het aan Maassen ligt, komt de nieuwe categorie volgend jaar vast op het programma te staan. Dit is voor mij heel belangrijk. We hebben zelf 19 van die auto's. En het is een hele moderne formuleauto met heel veel vermogen. Daar zijn we al enkele jaren mee bezig om dat van de grond te krijgen. En ook om de motoren, die worden in Amerika gebouwd, om die goed te krijgen. En ja, het is nu eindelijk zover dat we gezegd hebben, we gaan nu de demo doen om gegadigden te vinden voor volgend jaar. En ik denk dat dat wel gaat lukken. Dave Martens en Stefan Driessen waren twee van de deelnemers. Martens deed mee in de categorie Stockcar F2. Driessen kwam uit in de V8-serie. Ze keken met gemengde gevoelens terug. Nou, het is super gegaan. Het heeft nog nooit zo goed gegaan. We waren deze keer derde geworden van de manche. En ja, het ging echt bijzonder goed. Ik heb een nieuwe auto gekocht. En het is nou de derde wedstrijd. Daar weet ik vorige keer in Lelystad gereden, vorige keer in Venray. En nu is de tweede keer in Venray met deze auto. Ja, het gaat echt super. Ik heb eerste en tweede maandje hebben gereden. Volgens mij net voor een top 10, 12. Dus ja, het moet eigenlijk iets beter kunnen. Maar ja, we zijn nog steeds voor de vooruitgang boeken. Dus. Kun je iets meer vertellen over die klasse? Nou, de F2-klasse is eigenlijk een kleine klasse vanaf de F1. We mogen bochten in, mogen we duwen om positieverbetering te doen. En eigenlijk is het wel een contactklasse, dus ja, het is wel een leuke klasse. Voor mij is het nu het derde jaar dat ik er nou rijd, dus ja, het gaat echt bijzonder goed. Op het moment dat op de baan eigenlijk het sein op groen gaat, dat jullie mogen gaan, wat gebeurt er dan met jou in die auto? Ja, gewoon vol ervoor gaan. Ja, je moet natuurlijk ook de auto aanvoelen, want het gaat heel hard. Dus je moet toch wel een beetje opletten. En ja, vroeger toen ik jonger was, dan hebben we ook heel veel gewonnen. Maar ja, daar let je niet zoveel op. Je heeft misschien meer schades en dan ben je wat ouder, dan denk je iets beter na. Het circuit hier in Venray, kun je daar iets over vertellen in vergelijking met andere circuits en ook de sfeer hier? Nou, dus je bent hier, het rennerskwartier staat een stuk van de baan af. Dat is wel jammer. Vroeger hadden we aan de overkant, zaten we echt bij de baan, het rennerskwartier. Nou, dat was echt gewoon echt een familieaangelegenheid. Nou is voor het echt de echte sport, het professionele zie je wat meer hier naartoe komen. En dat is wel voor de hobbyisten. Het is geen hobby meer om even tussendoor bij te doen. De Pinksterraces worden nu alleen op tweede Pinksterdag gehouden. De races zullen in de komende jaren niet over meerdere dagen verspreid worden. Nee, we zitten met een aantal geluidsdagen van 14. En daar moeten we ons aan houden. Dat is de afspraak en in de vergunning is dat zo geregeld. Dus we kunnen niet meer races gaan houden. Nee. Op 13 en 14 juli ronken de motoren weer op Raceway Venray.